Hallo, welkom bij onze eerste video. Vandaag gaan we jullie 2 squishes laten zien. Hey! Eerst deze hamburger. We hebben ze allebei van AliExpress. En dan, hij voelt al gelijk heel lekker. Zonder dat ik er echt een squish, dan een squishje. Hij voelt wel lekker, even ruiken. Oh, godver, hij stinkt. Ja, hij voelt wel lekker. Ja. Oké. En ik heb dus deze squishy. En hij... Dan het squishy. Oh ja, en mijn is ook slow rising. En hij is slow rising. En hij ruikt heel lekker. En deze stinkt. En wat doen we nog weer in onze video? In ieder geval, alvast heel erg bedankt van het kijken. Doe een duimpje omhoog. En geen dislike, geen rare reacties. En tot slot.